krinkelschoenen. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, zijn Bing en Coco aan het dansen vandaag. Oh, ik ben dol op dit liedje. Wil je ook dansen, Charlie? Ja, Charlie gaat ook dansen. Charlie. Ja. Je kan goed dansen, Charlie. Ik denk dat Charlie binnenkort kan lopen. Oh, Charlie. Kom op, Charlie. Je kan al bijna lopen. Oh. Wanneer kan Charlie lopen, Flop? Dat is moeilijk te zeggen, Bing. Maar volgens mij duurt het niet lang meer. Oh, dit is leuk. Nog een keer. En nu? Oh, dit liedje komt. Ja. Die is superleuk. Oeh, voorzichtig, Charlie. Charlie. Oh. Oh, alsjeblieft. Dat is mijn rinkelschoen, Charlie. Mag ik hem zien? Ja, kijk. Maar die is te klein voor jou, Bing. Vroeger was Bing ook klein. Kijk, dat ben ik, met mijn rinkelschoenen aan. Wat was jij schattig, Bing. Ja. Waar is de andere schoen? Weet ik niet. Hij ligt niet hier. Hij verstopt zich, denk ik. Maar waar? Rinkelschoen! Rinkelschoen! Rinkelschoen. Oh, Charlie. Niet deze. Deze hadden we al gevonden. Rinkelschoen. Rinkelschoen. Kijk, ik vind... Dat is een stinksok. Oh. Rinkelschoen. Rinkelschoen. Waar is hij? Gevonden. Oh. Trek ze aan, Bing. 1, 2 rinkelschoenen. Dank je, Coco. Oh. Ze zijn zo schattig. Je voeten zijn te groot. Ja. Oh. Rinkel, rinkel. Kijk, Flop. Je bent gegroeid, Bing. Ja, ik ben nu super groot. Kijk eens naar mijn rinkelschoenen, Charlie. Oh, Charlie. Mag ik ze eens aandoen? Heel even maar, Bing. Ik geef ze meteen weer terug. Oh, oké. Okay. Jouw voeten zijn ook te groot, Coco. Ik draag ze niet aan mijn voeten. Kijk. Haha, je vingers kunnen lopen. Rinkel, rinkel, rinkelschoenen. En nu jij, Bing. Oké. Lopen, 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 lopen. Doe ze eens aan bij Charlie. Oh, goed idee. Oké. Wel stil blijven zitten, Charlie. Ze passen perfect. Hij vindt ze echt mooi. Kom op, Charlie. Dansen. Charlie vindt mijn rinkelschoenen mooi. Ja, dat zie ik. Flop! Charlie liep... Oh, Charlie. Charlie liep op mijn rinkelschoenen. Inderdaad. Bing, door jouw schoenen kon Charlie lopen. Het zijn wonderschoenen. Ja. Je liep. Oh, Charlie. Ja, je liep op Bing's schoenen. Kijk, schattig. Je moet ze houden. Maar ze zijn van mij. Ja, maar jou passen ze niet meer, Bing. Oh. En Charlie vindt ze echt super, super mooi. Ja, maar het zijn mijn rinkelschoenen. Ik denk dat Charlie die rinkelschoenen bijna net zo mooi vindt als dat jij ze vindt. Misschien kan hij hiermee spelen. Voor heel eventjes. Ja, voor heel eventjes.
Hier, Charlie. Zal ik hem weer even voor je aandoen? Bing, wil je helpen, Charlie? Ja. Je mag mijn rinkelschoenen hebben. Voor heel eventjes. Ja. Zo. Charlie zegt dank je, Bing. Oh, ik ben benieuwd of hij weer gaat lopen. Kom maar, Charlie. Charlie! Ah, Bing. Charlie liep al weer. Dank je, Bing. Je mag mijn rinkelschoenen houden. Ah, ik ben blij voor je, Bing. Rinkel, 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 rinkel. Hoi, ik vond mijn oude rinkelschoenen. Maar ze zijn nu te klein, want ik ben al super groot. Dus, ik deed ze aan bij Charlie, maar hij wilde ze houden. Dat gaf mij een gek gevoel, want het zijn mijn rinkelschoenen. Toen ging Charlie lopen, voor de eerste keer. En wij waren super blij voor hem. Ik zei dat Charlie mijn schoenen mocht houden, want hij heeft ze nu nodig. Rinkelschoenen. Het is een Bing-ding. En nu is het een Charlie-ding. Eikels. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, speelt Bing ik zie wat jij niet ziet vandaag. Ik zie wat jij niet ziet. En de kleur is rood. Is het een blad? Ja, het is een rood blaadje. Goed gezien, Sula. Mijn beurt. Ik zie wat jij niet ziet. En de kleur is geel. Oh, jouw schoenen. Nee, gekkie. Die zijn goud. Een boom met gele blaadjes. Ja. Ik ga ze vangen. Oh, ik heb er één. Waarom hebben de blaadjes heel veel kleuren, Flop? Dat is omdat het herfst is. De bomen maken zich klaar voor de winter. Oh, zie je? De blaadjes veranderen van kleur en vallen van de boom. Ik heb ook een herfstblaadje gevangen. Kom, we gaan nog meer herfstdingen zoeken. Ja! Ja! Ik ben benieuwd wat we vinden. Ja, ik ook. Ik zie wat jij niet ziet. Oeh. Is dat daar ook een herfstding, Flop? Ja, Bing. Dat klopt. En het is rond. Een eikel. Ja. Ja, een eikel. Goed gezien, Sula. Kijk, nog eentje. De eikels vallen uit de eikenboom. Oh. Ze maken zich klaar voor de winter. Ja, Sula. Kijk. 1, 2, 3. Ik ga er heel veel zoeken. Ik ga er daar eentje zoeken. Oké. Wat heb jij een grappig hoedje op, meneer Eikel? Kijk daar. Oh? Ik heb er nog twee. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eikels. Ik ga hier zoeken. Oh, heb je er weer eentje? Ik kan er geen een meer vinden. Kijk, daar. Daar is nog een grote boom. Ja, we gaan kijken. Kom mee, Flop. Hierheen. Oh, kijk, wat een mooie eikenboom. Flop. Ik kom eraan, Bing. Ik heb er één. Het is echt een eikenboom, Flop. Inderdaad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. We hebben er 6, Bing. Ja, ik heb er weer één. Eén, twee, drie, vier, vijf, zes.
Alweer? Bing. Ja, ik ga nummer 7 zoeken. Kom, Bing. Oh, nog eentje. Ah. Oh, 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 oh. Eén, twee, drie, vier, vijf, zes. Oh. Het is alweer zes. Malle eikels. Dat klopt niet. Er zijn blijkbaar een paar eikels verdwenen. Maar waar zijn ze dan naartoe? Daar moeten we achter zien te komen. Oh. Kom, we verstoppen ons achter die struiktuin. Oké. Nu moeten we allemaal echt muisstil zijn. En? Wat zien jullie? Ik zie helemaal niks, Flop. Nee. Nog niet. Wacht nog eventjes en kijk dan goed wat er gebeurt. Ik zie wat jij niet ziet. Een eekhoorn, Bing. Een eekhoorn. Sst. Hij eet een van onze eikels op. Ondeugende eekhoorn. Kijk, eet er nog eentje. Ik denk niet dat hij die opeet, Sula. Oh. Oh. Hij neemt die eikel mee. Waarom? Laten we dichterbij gaan kijken. Ja. Sula. Verstopt onze eikel. Hij gaat er nog meer halen. Ja, hij gaat er superveel halen. Waarom heeft de eekhoorn er zoveel nodig? Misschien bewaart hij ze voor later, Bing. Oh, voor de winter. Ja. Meneer Eekhoorn bereidt zich voor op de winter. Inderdaad. Zullen we onze eikels achterlaten in het park? Ja, dan kan meneer Eekhoorn ze opeten. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Sula. Hoi! Wij zochten naar eikels in het park. We vonden er 1, 2, 3, 4, 5, 6 eikels. Maar toen telde ik er alweer 6. En alweer. En dat klopte niet. Dus toen zei ik, ik zie wat jij niet ziet en het is een eekhoorn. Eekhoorns tellen geen eikels, ze eten ze. En Sula en ik hielpen meneer Eekhoorn met eikels vinden voor de winter. Eikels, het is een Bing-ding. En ook een eekhoorn-ding. Zandkasteel. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, maakt Bing een zandkasteel vandaag. Ik ga mijn zandkasteel hier maken. Dat is een hele goede plek. Hallo, Bing. Fando. Hi, Flop. Hallo, Padgett. Wij maken een zandkasteel. Oh, mag ik helpen? Ja hoor, we kunnen wel wat hulp gebruiken. Alsjeblieft, Padgett. Vooruit dan. Jippie. Ja, ik mag blijven. Kom maar, Pando. Oeh. Wat een coole wagen, Pando. Het is Kik, mijn kiepwagen. Je moet hem opwinden en dan druk je hierop. En dan doet hij... Kik viel eraf. Ik ben benieuwd naar jullie prachtige zandkasteel als ik terugkom. Tot straks. Dag, Padgett. Doei, doei. Ik en Kik brengen zand. Dank je, Pando. Ik vul de emmers. Zullen we het allergrootste zandkasteel ooit maken, Flop? Dat lijkt me leuk. Ja. Hier komt het zand. Brom. Wat veel zand. Gaaf, Pando. Oeh, ik haal nog meer. Oh. Kijk, dat is een goeie. Ja, dat is zeker een goeie. En nu eentje hier. Hier komt nog meer zand. Ah. Oh, meer zand. Bedankt, Pando. Wil je nog meer? Ja, ik heb heel veel nodig voor een heel groot zandkasteel. Oké. Hop. Ah. Oh. Oh. Nu nog eentje. Oh.
Kom maar. Oeh. Goed zo. Oh, ah. Nu wil ik hem hoger. Zo hoog. Oké, goed idee. Bing, kijk eens hoeveel zand ik nu heb. Ja. Eén lading zand. Biep, biep. Klaar, af. Oké, langzaam, Bing. Ah. Kijk, Flop. Hij is hoog. Ah. Het is het grootste zandkasteel ooit. Het is de grootste die we ooit hebben gebouwd. Wat moet er nog bij? Wat hoort er nog meer bij een kasteel? Wat dacht je van een gracht? Wat is een gracht? Een gracht is een soort lange, diepe sloot die helemaal om het kasteel heen ligt. Om het te beschermen. Ja, een gracht. Ik maak een gracht. Aha. Ha, nu wil ik versierdingelingen. Goed idee, versieringen. Eens kijken wat we kunnen vinden. Oh, een stokje. Kijk, de kiepwagen valt in het gat. Je gracht werkt uitstekend, Bing. Kik is in de gracht gevallen. Zal ik het zand weer wegbrengen? Goed idee. Kom op, Flop. We gaan hem afmaken. We zijn hem aan het versierdingen. Oh! Rij maar, Kik. Is hij af? Nee. Er moet nog iets bovenop staan. Een soort, torendingetje. Oh. Een torendingetje? Ja. Aha, dit is een torendingetje. Ik kom eraan. Oh. Huh? Waar is de sleutel? Zo. Nu is het net echt een kasteel. Inderdaad. Ah, mijn sleutel. Oh, Pando. Gaat het met je? Pando. Het zandkasteel. Sta maar op, Pando. En hij was net klaar. Dat was ons allergrootste zandkasteel ooit. Oh, sorry, lieverd. Bing. Dit is de sleutel van mijn wagen. Maar dat was het torendingetje. En hij stond bovenop. Nu is mijn kasteel kapot. Je hebt ons heel veel zand gebracht, Pando. En jouw zandkasteel is nog steeds hier, Bing. Waar? Hier. We moeten hem alleen even repareren. Oh, ik help wel. Kik heeft ook een emmer. Oh. Samen gaat het supersnel. Klaar? En hup, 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 hup. Ja. Snel, Padgett komt eraan. Ah. We moeten hem snel versieren. Oh. Hier, Pando. Oké. Maar we hebben geen torendingetje. Ik heb een torendingetje. Oh, dank je, Pando. Zo. Nu is hij af. Aha. Kijk eens naar dat zandkasteel. Padgett! We hebben het grootste zandkasteel ooit gemaakt. En hij is prachtig. Laten we er nog eentje maken. Ja, nog eentje. Ja! Wij bouwden een zandkasteel. Zo groot. Maar het torendingetje bovenop was voor Kik de kiepwagen. En Pando deed ah! En viel in de gracht. En ons kasteel deed psst en stortte in. Ik was best boos. Maar we moesten hem gewoon eventjes repareren. Dus Pando hielp mij. En we deden het samen. Supersnel! Een zandkasteel bouwen. Het is een bingding. En nu is hij nog veel groter. Verstoppen. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, speelt Bing met Flop vandaag. Ik heb me verstopt. Kom me maar zoeken. Oh, waar is Bing? Boom! Oh, Bing!
Ik liet je schrikken. Ja, dat merkte nog ik. Nog eens, nog eens. Je moet me zoeken. Oké. Bing. Oh, waar zou die zijn? Wat is deze struik giechelig? Wow! Dus jij was het, Bing. Ik liet je weer schrikken. Je bent een goede verstopper. En jij bent een goede zoeker, Flop. Ik heb trek. Oh, zullen we dan wat fruit gaan halen voor een grote fruitsalade? Ja, we gaan naar Petjes winkel. Okay. Blijf in de buurt, Bing. En zorg dat ik je kan zien. Kom op, Flop. Oké. Ja. Groen konijntje betekent... Hup, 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 hup. Ik wil graag appels en peren en sinaasappels. Dat kan. En kunnen we ook een hele ananas halen? Dat kan ook. Ja, hallo Padgett. Wij gaan vandaag een hele grote fruitsalade maken. Met appels en peren en sinaasappels. En een hele ananas. Oeh, Bing, dat klinkt lekker. Hi, Flop. Hallo, Padgett. Kijk eens, Bing. Heel veel heerlijke appels. Oh, yummy. Ik heb me verstopt. Kom me maar zoeken. Oh, waar is Bing nou? Bing is... Oh, nee. Ik zou het niet weten. Hij is niet hier. Ik weet toch zeker dat ik hem hoor. Boe! Ah! Gevonden! Je liet me schrikken. Inderdaad. Goed, wil jij de peren zoeken? Ja. Hier zijn ze. Dank je, Bing. En wat hadden we nog meer nodig? Sinaasappels. Oh. Oeps. Hier. Ik help je wel even. Dank je, Padgett. Sorry, Padgett. Oh, Flop. Wat is het fijn om je weer te zien. Oh. Geef me hier. Nee. Dank je. En wat wilden jullie nog meer, Flop? Bing wilde graag een hele ananas. Oh ja, als het goed is, heb ik die nog wel ergens. Ik heb me verstopt. Hallo, Padgett. Hi. Kom me maar zoeken. Flop, ik heb me verstopt. Oh, volgens mij is het af. Dank je. Dag. Doei, doei. Doei. Bing? Ananas. Flop. Bing. Bing. Bing, waar ben je? Me zoeken. Flop. Bing. Daar ben je. Gaat het met je? Ik was bang. Ik zag je niet. En ik zag jou ook niet. Ik had me verstopt. En toen ging de deur dicht. Oh. En ik kreeg hem niet open. En je kwam me helemaal niet zoeken. Maar ik wist niet dat je je had verstopt. Ik wil me niet meer verstoppen. Weet ik, Bing. Laten we naar huis gaan en een grote fruitsalade maken. Ja. Oh, arme Bing. Kom maar. Oké, kijk Bing. Appels, peren, sinaasappels. Oh, maar nu heb ik nog steeds die ananas niet. Ik weet zeker dat ik die ergens heb. Heb jij ze in de voorraadkast gezien, Bing? Nee. Zullen we gaan kijken? Flop, wil jij met me mee? Tuurlijk. Waar heb ik ze toch gelaten?
Daar! Oh, daar zijn ze. Hele ananassen. Zij verstopte zich ook. Ja, en we hebben ze gevonden. Ik ben blij voor je, Bing. Een hele ananas. Inderdaad. Ik was me aan het verstoppen en Flop moest me komen zoeken. Boe! En we gingen naar Petjes winkel. En toen verstopte ik me weer. Maar Flop ging me helemaal niet zoeken. En toen ging de deur dicht. En ik kon Flop niet zien. En daarom was ik bang. Dus riep ik van... Flop! Flop! En toen... Bing! Vond hij me! Oh! En we waren super blij! Als ik wil dat Flop me gaat zoeken... dan moet ik hem eerst vertellen dat ik me ga verstoppen. Verstoppen? Het is een Bing-ding. Boe! Muurschildering. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, zijn Bing en Sula aan het schilderen vandaag. Sula, op de muur schilderen is ondeugend. Dit keer mag het, Bing. Ik heb Sula gevraagd om mij te helpen met een hele grote muurschildering. Ik schilder de lucht. Oh, wat leuk! Ik maak een boom, een hele grote. Oh, wil je meehelpen, Bing? Oh ja, heel graag. Ik maak mijn muurschildering hier en dan maak jij de jouwe daar. Hier, zo. Oh. En, weet je al wat je gaat schilderen, Bing? Ik schilder een regenboog. Ah. Oh. Zal ik dan het gras schilderen, Sula? Oké, ja, daar zo. Oh, oh, dat is heel veel gele verf, Bing. Pas op dat je niet druppelt. Oh. Gele verf valt op mijn hoofd. Ik kan er niet meer bij, Flop. Is er iets waar je op kunt staan? Mag ik op dat krukje staan? Tuurlijk. Alsjeblieft, Bing. Nu kan je er wel bij. Voorzichtig met die kwast. Bing. Geef eens. Zo druppelt het minder. Dippen. Afvegen. En kijk, geen druppels. Hé, klein druppelkonijn. Kom eens terug. Dippen. Dippen. Afvegen. Afvegen. Zo, ja. Geen druppels. Wat een mooie muurschildering wordt dat. Een supermooie boom. En al die kleuren. Welke kleur nu, Bing? Rood. Nee, Bing. Gebruik de rode kwast. Dit is de rode. Oh, kijk. Het is oranje. Omdat je ze hebt gemengd. Als je de rode kwast gebruikt, dan gaan de kleuren niet door elkaar. Hier is de rode kwast. En denk eraan dippen. Dippen. Afvegen. Afvegen. Kijk, geen druppels. Bing! Oh-oh. Mijn boom! Je hebt er een troepje van gemaakt. Oh, sorry, Sula. Nee, nu is het nog erger. Even hier, zodat Sula daar kan schilderen. En nu groen. Groen nodig voor mijn blaadjes. Maar ik heb groen nodig voor mijn regenboog. Bing, geef Sula anders die kwast. En dan neem jij deze. Dippen. Afvegen. Oeh, het druppelt nog steeds. Njauw.
Oh. Oeps. Jouw regenboog spettert alle kanten op. Flop, mijn regenboog regent. Oh, nu is alles jakkie. Oh, Sula, de regenboog van Bing heeft ook op jou geregend. Kom, ik maak je even schoon. Oké. Waarom zijn er zoveel druppels, Flop? Denk eens heel goed na. Oh, ik had de kwast niet afgeveegd. Ja. Ik heb Sula's boom druppelig gemaakt. Druppelig en kleurrijk. Sorry, Sula. Het was niet mijn bedoeling om je boom druppelig te maken. Nu is het een troepje en heel blij. En kleurrijk. Oh, kijk. Waar komen al die mooie bloemen vandaan? Waar? Ik zie geen bloemen. Oh, hier zijn ze. Kijk, Sula. Ik heb bloemen gemaakt. Oh, ze zijn mooi. Oh, ik maak er ook een paar. Oh, regenboogbloemen. Ha, inderdaad, regenboogbloemen. Oh. En plop, bloem. Na jou, Amma. Dank je, Flop. Pop. Pop, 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 pop. Oh, kijk eens naar jouw prachtige boom, Sula. Hij is mooi. Met prachtige regenboogbloemen. Ja, we hebben een regenboogboom gemaakt. Is hij nu af? Ja, hij is af. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Sula. Hoi, ik en Sula maakten een muurschildering. Ik maakte een hele grote regenboog in de lucht. En ik dipte heel goed met mijn kwast in de verf. Maar ik vergat hem af te vegen. Dus mijn regenboog druppelde helemaal op Sula's boom. En daar werd ze boos van en toen voelde ik me niet fijn. Maar toen zagen we ineens dat mijn handen bloemen hadden gemaakt. Dus toen maakten we nog meer bloemen. En toen werd het supermooi. Een muurschildering maken. Het is een ding-ding. Bloemen. Waterijsje. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, hebben Bing en Flop het warm vandaag. Oh, frambozen. Hier, pak er maar één. Dankjewel. yummy, lekker. Het bad moet helemaal vol, tot aan het randje. Kun jij hem heel snel voor me vullen? Dat kan niet, Bing. Dat duurt wel een tijdje. Oh. Het is Lily. Oh. Mag ik een waterijsje, Flop? Toe. Tuurlijk. Het is een perfecte ijsjesdag. Kom maar. Hallo, Lily. Oh, hallo, Bing. Hallo, Flop. Hallo. Wat zijn we blij om jou te zien vandaag. Hallo, Popsy. Zo, welke smaak wil je uitkiezen om af te koelen op deze warme dag? Oeh, sinaasappelsmaak. Ah. Lekker. Die is inderdaad heerlijk. Oh, wat is die groene daar? Dat is lekkere limoen-citroensmaak. Oh. En deze is zwarte bessensmaak. Ik wil graag een waterijsje met sinaasappelsmaak. Aha. Goeie keus, Bing. Twee keer de sinaasappelsmaak, graag. Alsjeblieft. Oh. En denk eraan, snel likken, anders smelt hij. Doe ik. Bedankt, Lily. Geniet ervan, Bing. Tot snel. Tot snel. Doei, doei. Dag. Tot snel, Popsy. Hallo, wat voor ijsje willen jullie? Het bakje is nog steeds niet vol. Nee, nog niet. Laten we in de schaduw gaan zitten en rustig ons ijsje opeten, terwijl we wachten. Oké. Okay. Oh, snel likken. Anders smelt hij. Inderdaad. Wat was dat? Ik hoorde een plons, Flop. Oh, ik hoorde het ook. Eens even kijken. Oh. Oh, het is Kikker. Ah. Hallo daar, Kikker. Kikker? Ze heeft het vast warm, net als wij. Ja, en ze wil spetteren in het water. Oh,
Flop. Ze vindt het niet leuk. Ze wil eruit. Ach. Kom op, Kikker. Spring. Misschien moeten we haar helpen. Oh. Maak je geen zorgen, Kikker. Wij helpen je. Mag ik erop scheppen? Goed idee. Ik leg de waterijsjes even neer. Kom maar hier, Kikker. Wees voorzichtig, hoor, zodat je Kikker geen pijn doet. Ah, oké. Kom hier, Kikker. Ze zwom weer weg. Oh, hier zo, Bing. Probeer het nog eens. Rustig. Rustig. Ze zwom weg. Misschien is Kikker bang, Bing. Als je de emmer nou eens standbeeld stilhoudt, dan komt ze misschien wel naar je toe. Standbeeld stil. Ah. Hierheen, Kikker. Oh, gelukt. Flop, ze zit in de emmer. Goed gedaan, Bing. Kom, ik help je wel. Rustig, rustig. Zo, zet hem maar in de schaduw. Voorzichtig. Ga maar, Kikker. Goed zo. Dag, Kikker. Oh, het is me gelukt. Ik heb Kikker geholpen. Ik ben blij voor je, Bing. Tijd voor waterijsjes. Jam, jam, jam. Oh. Mijn waterijsje. Oh, nee. Oh, wat is er gebeurd? Oh, Het ijsje is weg. Ja, gesmolten, Bing. Waterijsjes moeten echt ijskoud blijven. Oh. Terwijl wij Kikker hielpen, heeft de zon onze ijsjes gesmolten. Oh, ik wilde een ijsje eten. Weet ik. Dat wilde ik ook. Kunnen we een nieuwe gaan halen, Flop? Oh, dat denk ik niet. Lily is weg. Eens kijken wat we in de keuken hebben. Oké. Wat dacht je van sappige frambozen? Oh, die lust ik heel graag. Maar ze zijn niet ijskoud. Nee, maar we hebben wel ijsblokjes. En frambozen. Flop, kunnen we ze dan door elkaar doen? Goed idee. Brenda! Brenda de blender. Fenomenale fruitblender. Fenomenale fruit, Brenda. Oké. Frambozen? Ja. Goed zo. Jam, jam, jam. Nu ijsblokjes. Ja. Oh, mag die op de hoogste stand? De laagste stand is beter. Oké. En hup, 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 hup. IJskoude frambozen, jam, jam, jam. Dat ziet er ijskoud uit. En fruitig. Oh, frisse frambozensap, jam, jam, dat jam. Dat is een goede naam. Eén fris frambozensapje voor jou en één voor mij. Oh, yummy. Mag ik dit gaan opdrinken in het pierenbadje? Goed idee, Bing. Hoi, Flop en ik hadden waterijsjes. En toen sprong Kikker in het badje. Plons! En ze kon er niet meer uit. Dus ik hielp haar met mijn emmer en bracht haar terug naar haar pijp. Maar toen waren onze waterijsjes helemaal gesmolten in de zon. Dus toen deden we frambozen en ijsblokjes in Brenda. En zij hielp ons met het maken van frisse frambozensap. Als je een waterijsje hebt, moet je heel snel likken. Anders smelt hij helemaal. Waterijsjes. Het is een bing-ding. Oh, jam, jam, jam. Huis. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, maakt Bing een huis vandaag. Zal ik je helpen, Bing? Ja, graag, Flop. Waar moet hij heen? Hier. Op mijn huis. Kom maar binnen. Gezellig. Oh, dat zijn Sula, Coco en Charlie. Oh, ik ga me verstoppen. Ben je er klaar voor? Ja. Hallo, Flop. Hi, Coco. Hallo, Sula. Hallo, Charlie. Ha, wat ben je wiebelig. Hij wil heel graag uit zijn buggy. Waar is Bing? Bing,
Waar ben je? Boe! Ah! Ik ben hier, in mijn huis. Oh, mag ik binnenkomen? Oh, dit is net het grote boze wolfspel. Dat vind ik leuk. Oh, dat spel ken ik. Kleine Bing, mag ik erin? Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan zal ik hoesten en broesten en ik blaas je huis omver. Dat kan niet. Dit huis is van steen. En het is super, super sterk. Oh, we gaan grote boze wolf spelen. Dat is een heel goed idee, Sula. Oh, mag ik dan een grote boze wolf zijn? Oké, Sula, jij woont in het huisje van stro. Kom maar, okay. En ik woon in het huisje van hout. En ik ben de grote, boze wolf. Je moet veel enger zijn dan dat, Bing. Nou, dat lijkt me eng genoeg. Charlie wil ook meespelen. Wie kan hij zijn? Charlie kan daar in het stenen huisje zitten. Ja. Oh, ik heb een idee. Dit is de wolvenstaart. Oh ja. Inderdaad, Bing. Kom, ik help je wel. Sula, je moet je huisje van stro bouwen. Oh ja. Sula, is dit een goed huisje van stro? Ja, dank je, Flop. Kleine Sula, laat me erin. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan hoest ik en broest ik en dan blaas ik je huis omver. De grote boze wolf gaat me pakken. Ik ga je pakken, Sula. Help me. Snel, kleine Sula, kom in mijn huisje van hout. Help me, kleine Coco, help me. Kleine Coco, kleine Sula, laat mij erin. Nee. Grote boze wolf, je mag er niet in. Je mag er niet in. Dan hoest ik en broest ik. En dan blaas ik je huis omver. De grote boze wolf zit achter ons aan. Help, de grote boze wolf gaat ons pakken. Oh, nu zijn wij aan de beurt. Kom, snel het stenen huisje in. Snel, kleine Sula. Oké, kleine Coco. Kleine Charlie, kleine Coco, laat maar in. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan hoest ik en broest ik en dan blaas ik je huis omver. Bing, dit is het steenhuis, weet je nog? De wolf kan dit huis helemaal niet in. Maar ik wil erin. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Oh. Maar ik heb dat huis gemaakt. Bing, dat is het spel. Mag ik er alsjeblieft in? Nee, grote boze wolf, je mag er nog steeds niet in. Oh, maar het is mijn huis. Bing! Ik wil niet meer meespelen. Oh. Waarom niet, Bing? Ik wil de grote boze wolf niet meer zijn. Ik wil met iedereen in het huisje zitten. Oh, we speelden gewoon het spelletje. Nu kan niemand meer in het stenen huisje. Oh. Sorry, Sula. Sorry, Coco. Het was niet mijn bedoeling om het spel te verpesten. Geen zorgen, Bing. Het is niet erg. We bouwen je huis gewoon opnieuw. Okay. Ja, we spelen het nog een keer. En dit keer mag jij in het stenen huis, Bing. Ik denk dat Charlie de grote boze wolf wil zijn. Ja, dat klinkt wel als een wolfje. Hier. Nu ben jij een grote boze Charlie wolf. Je ziet er heel wolfachtig uit, Charlie. Doe een grom, Charlie. Zoals dit. Raar. Kijk uit, de wolf komt eraan. De wolf komt eraan. Hey. Rennen.
grote boze wolf. Ik blies het huis van stro om en ik blies het huis van hout om. Maar toen kon ik niet in het huis van steen, omdat ik de grote boze wolf was. Raar! Maar ik had het huis gemaakt en ik wilde niet in mijn eentje buiten blijven staan. Dus ik werd boos en maakte het huis kapot. En dat verpestte het spel voor iedereen. Als je het spel wilt veranderen, vraag het dan. Want misschien wil iemand anders wel een keer de grote boze wolf zijn. Een huis bouwen. Het is een bingding. En je mag er niet in. Duizelig. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, draait Bing rondjes vandaag. Nu moet jij draaien, Flop. Oké, goed. Nee, kijk zo. Oké. Nog een keer, Flop. Ik ben een beetje duizelig. Oh, laten we gaan draaien op de draaimolen. Oh, oké. Ik vind duizelig zijn leuk. Ik vind een beetje duizelig leuk. Maar als ik te duizelig ben, dan voel ik me wiebelig en niet fijn. Oh. Wil je me draaien, Flop? Alsjeblieft. Ja, dat is goed. Hou je je goed vast? Ja. Draaien, draaien, draaien! Oké, daar gaat hij. Hup, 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 hup! Ik wil sneller! Sneller! Sneller kan deze draaimolen niet, Bing. Ik wil op de draaischotel. Oef. Eerst moet hij stoppen, Bing. Blijf nog even zitten. Oké. Hij vertraagt vanzelf. Zo. Kom mee. Flop, daar is Pando. Oei. Hey, Bing. Hi, Pando. En ik. Oh, hi. Hoi. Hey, Pando, kom je op de draaischotel? Ja, Pando, ik ga glijden. Kom, we gaan draaien, Pando. Oh, ik ben dol op draaien. Draaischotel. Ja, draaischotel. Ja. Ik duw. Oké, Pando. Klaar? Ja. Oké, hou je goed vast, Bing. En... Hup, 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 hup. Ik wil sneller, Pando. Te snel, Pando. Anders wordt Bing te duizelig. Gaat het goed, Bing? Ja, duizelig is leuk. Oké. Gaat het nog steeds goed, Bing? Ja. Ik ben duizelig. Ga maar even wat langzamer, Pando. Ik wil er graag vanaf. Ja, Pando? Bing! Oh, stop, Pando, stop. Oké. Ik vind het niet leuk. Even wachten, Bing. Even wachten. Blijf zitten tot hij is uitgedraaid. Oh, hij staat stil. Kom er nu maar af, Bing. Oh.
mijn buikje. Oh. Oh, Bing. Je ziet er grappig uit. Je bent vast te duizelig geworden. Ik vind het niet leuk. Oh. Maak me onduizelig. Ik weet niet hoe dat moet, Bing. Als je even wacht, gaat de duizeligheid vanzelf weer over. Oh, ik weet wat je moet doen. Als ik duizelig ben, dan draai ik de andere kant op. Kijk zo. Maar ik wil niet meer draaien. Probeer het maar eens. Misschien voel je je daarna beter. Oké. Goed zo. Helpt het, Bing? Veel meer rondjes. Oké. Hoe voel je je nu? Ik voel me niet meer zo duizelig. Zie je wel? Oh, wat fijn. Nou, bedankt, Pando. En ik ben blij voor je, Bing. Oh, nu mag ik op de draaischotel. Ik vond duizelig zijn niet leuk. Weet ik. Een beetje duizelig zijn is oké, maar te duizelig zijn is niet fijn. Bing, kom je me duwen op de draaischotel? Oké, Pando. Hou je goed vast. Hoi, ik draaide eerst rond op de draaimolen. En ik wilde steeds sneller en sneller. En toen ging ik op de draaischotel, maar te snel. En ik werd te duizelig. En mijn buikje voelde niet fijn. Dus Pando zei, doe dit. Brum, brum, brum. En toen draaide ik de andere kant op. Ik maakte mezelf weer beter. Duizelig zijn is leuk, maar te duizelig zijn is niet zo leuk. Duizelig zijn, het is een bing-ding. Maar niet te duizelig. Verrassingsautomaat. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, doen Bing en Sula boodschappen vandaag. Kom op, Bing. Hallo, Arlo. Hallo. Kom mee, Sula. Oh, oké. Tot strakjes. Goedemorgen. Hallo, Padgett. Hallo. We doen boodschappen. En Flop heeft een lijstje. Ja, inderdaad. Met superveel boodschappen. Bing, kijk. Oh, wat is dat? Dat is mijn nieuwe verrassingsautomaat. Oh, ik ben dol op verrassingen. Ik ook. Superleuk, Padgett. Oh, je kan niet zien wat erin zit. Bing, daarom is het een verrassing. Oh, moet je die blauwe zien? Die is grappig. Oh, kijk eens naar die zilveren. Oh. Die vind ik leuk. Die groene vind ik niet leuk. Deze. Ik vind die oranje leuk. Ja! Die ga ik pakken. Oeh. Padgett, hoe komt het speelgoed eruit? Kijk, je gooit er eerst een muntje in en dan draai je de hendel rond. Het speelgoed rolt naar beneden door deze buis. Oh. Je opent het klepje en daar is je verrassing. Oh. Ik wil heel graag die oranje. Dat snap ik, Bing. En misschien krijg je die oranje wel. Of een andere kleur. Oh. Dat weet je nooit. Oh. Als je altijd het speelgoed krijgt dat je wilt, dan is er geen verrassing. Of wel? Nee. Nee. Flop, mag ik een muntje voor de automaat? Alsjeblieft. Oh, ik ook. Mag dat? Doe. Oké. Ja! Maar eerst doen we de boodschappen. Hoe sneller jullie winkelen, hoe sneller jullie iets krijgen uit de verrassingsautomaat. Ja, ja, ja. Kom op, Bing. We gaan supersnel winkelen. Ja. Oké, klaar? Ja. Goed. We hebben nodig melk. Ik weet het. Snel. Daar is het. Hier is het. Ja. Goed gedaan, Bing. En tandpasta. Ja. Ja, hier is het. Gevonden. En wc-papier. Hier is wc-papier. Wc-papier. Ja. En bananen. Bananen. Dank je. En dat is alles. Klaar. Jullie zijn de snelste winkelaars die ik ooit heb gezien.
Inderdaad. Mogen we nu een muntje? Alsjeblieft. Oké. Okay. We krijgen een verrassing. Hier is er eentje voor jou. Dank je, Flop. En eentje voor jou. Dank je, Flop. We krijgen een verrassing. Ik wil die oranje. Ik wil de zilveren. Kom op, gooi je muntje erin. Oké. Zilver, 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 zilver. Kijk, daar komt die, Sula. Zilver, zilver, zilveren neushoorn. Kom op, wat is het? Zilver, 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 zilver. Kijk, Bing, ik heb de zilveren neushoorn. Kijk, Flop, ik heb de zilveren neushoorn. Wat een geluk. Je krijgt precies wat je wil. Oh, geluksvogel. Oké, Bing, nu is het jouw beurt. Spannend. Kan niet, Bing? Ja, ik ga die oranje pakken. Tja, misschien wel, Bing. We zullen zien. Alsjeblieft. Oranje, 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 oranje. Oh, alsjeblieft. Welke heb je, Bing? Laat eens zien. Bing, je hebt de groene. Oh, lieverd. Ik wil deze niet. Soms krijg je het speelgoed dat je wil. En soms ook niet. Maar ik wilde die oranje, Flop. Maar deze is bijna net zo mooi als die oranje, Bing. De verrassingsautomaat geeft je altijd een verrassing. Ook al is dat niet het speelgoed dat je wilde. Ik wilde deze niet. Boing, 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 boing. Kijk, de mijne kan draaien. Ja. Hij doet het niet. Mijne draait niet. Dat is zo cool. Hij stuitert. Zag je dat? Ja. Oh, hij is super stuiterig. En hij heeft ogen. Dat is pas een verrassing. Kijk, hij springt omhoog. Ik ga kijken of mijne ook stuitert. De mijne stuitert niet. Maar ze draait wel. Boing. Ik wist niet dat er een stuiterspeelgoedje in de verrassingsautomaat zat. Boing. Hij gaat steeds hoger. Ja. Inderdaad. Kijk, Sula. Boing. Boing. Wat gaat hij hoog? Hoi. Er was een verrassingsautomaat. En Flop gaf mij en Sula een muntje. Sula kreeg het zilveren speelgoedje. En die wilde ze ook. Maar ik kreeg niet de oranje die ik graag wilde. Ik kreeg het groene speelgoedje. En ik was verdrietig. Maar toen kon hij heel hoog stuiteren. En hij had bewegende ogen. En dat was een verrassing. Soms krijg je niet de verrassing die je wil. Maar het is nog steeds een verrassing. Verrassingen. Soms is het een ding-ding. Wow, boing. Hop. Boing. Logeren. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, gaan Bing en Coco logeren vandaag. Oei. Goed. Pyjama's aan? Ja. Tanden gepoetst? Ja. Wat nu? Meer woesje. Maar het weltrustenspel dan? Dat speel ik altijd voor het slapen. Ik speel geen weltrustenspel. Ik woesje altijd. Tja, iedereen doet iets anders voor het slapen gaan. Maar als je bij elkaar logeert, dan moet je samen een weltrustenspel doen. Dus we kunnen woesje en het weltrustenspel spelen. Oh, ja. Hoe gaat dat spel, Coco? Ik laat het zien. Eerst heb je regenboogveeënmuisjes nodig. Komen de regenboogveeënmuisjes ook logeren? Ik kan niet slapen zonder mijn veeënmuisjes. Ik kan niet slapen zonder Hoppetie. Stel ze maar aan elkaar voor. Hallo, ik ben Violet. Ik ben de koningin van alle regenboogveeënmuisjes. Ik hou van allemaal evenveel. Maar van haar hou ik het meeste. Ik ben Hoppetie. Hallo, ik ben Rosa. Hallo, ik ben Hoppetie.
Hallo, ik ben Zonne. Ik ben Hoppertjurie. Ik ben Amber. Ik Marijn. En ik ben Laura. En ik Klavertje. Ik ben Hoppertje Woes. Oh, moet je kijken wat Amber kan. Je drukt op dit knopje. Oh, het is nog even een verrassing. Oh. Ik laat het straks zien als we in bed liggen. Zijn dit ze allemaal, Coco? Ja. Ah. Oké, nu is het tijd om te woesjen. Wacht eens eventjes. Ik heb het Weltrustenspel nog niet gespeeld. De regenboogveeënmuisjes moeten Weltrusten zeggen tegen alles hier. Waarom? Omdat dit het Weltrustenspel is. Kom mee. Oh, oké. Weltrustenladekast. Weltrustenladekast. Weltrustenkledingkast. Weltrustenkledingkast. Weltrustengordijnen. Weltrustengordijnen. Weltrustenspeelgoed. Weltrustenlamp. Weltrustendeken. Weltrustenboeken. Ja. Weltrusten. Alle andere spullen. Oké, dan gaan we nu woesje. Dat doe je zo. Hoppetie woes. Hoppetie-woes! Goed, we hebben het spel gedaan. Ja. En gewoesht. Ja. En wat nu? Een verhaaltje. Dat rustenkusje. We doen het allebei. Ja, allebei. Goed idee. Doe jij maar het eerste kusje. Welterusten, Coco. Dank je, Bing. Maar je moet mij niet kussen, maar Hoppetie. En de veeënmuisjes. Oh. Welterusten, Hoppetie. Mwah. Nu jij. Welterusten, Hoppetie. Nu jij, Flop. Oh, welterusten, Hoppetie. Nu kussen we de veeënmuisjes. Welterusten, Violet. Mwah. Nu ben jij, Bing. Welterusten, Violet. Welterusten, Rosa. Mwah. Welterusten, Zonne. Mwah. Welterusten, veeënmuisjes. Bing, je moet ze allemaal welterusten zeggen. Dat doe ik ook. Welterusten allemaal. Krijgen we nu een verhaaltje? Tuurlijk. Oh, mag ik dan nog een glaasje water bij mijn bed, Flop? Oké. Kruip jullie maar vast lekker in bed en dan ben ik zo terug met wat water. Schrijf op, Bing. Zo pas ik er niet bij. Jouw voeten zijn koud. Jij hebt veel meer ruimte, Bing. Oh, ik moet mijn uilnachtlampje nog aandoen. Wacht, doe de lamp uit. Dan laat ik Amber speciale kracht zien. Maar ik heb mijn uilnachtlampje nodig. Het is echt leuk. Hier, hou maar vast. Oké, klaar, Bing? Ja. Let's op. Oh, ik vind het niet leuk. Wat is er, Bing? Het is donker. Doe het licht aan. Druk op het knopje. Oh. Waarom is het hier zo donker? Coco maakte alles donker. Het moet donker zijn. Waarom moet het donker zijn, Flop? Ik wil mijn uilnachtlampje. Coco, kan het niet allebei? Maar dan kun je niet zien wat Amber kan doen. Ah, ik snap het. Als het licht uit is, dan zie je het veel beter. Vind je dat goed, Bing? Oké. Maar niet te lang, hoor. Oké. Ze is helemaal oranje. Zie je? Ik zei toch dat je het leuk zou vinden? Amber is mijn nachtlampje. El is mijn nachtlampje. Oh, kijk wat mooi. Flop, mogen allebei de nachtlampjes aan? Natuurlijk. Zo, wie is er klaar voor een verhaal? Ik. Oké. Heel lang geleden ontmoette Hoppetie Woes een veeënmuisje genaamd Amber. Hoi! Coco kwam bij mij logeren en ze nam heel veel regenboogveeënmuisjes mee. We deden mijn bedtijddingen, zoals Woesje en Coco's bedtijddingen. Maar Coco maakte het donker en ik was bang. Maar toen gaf Amber het veeënmuisje
ons weer licht. En we deden allebei ons nachtlampje aan. Als er iemand bij je komt logeren, doet hij vaak andere bedtijddingen. Maar het is juist leuk als je het allebei doet. Logeren? Het is een bingding. Je kunt ook allebei de nachtlampjes aandoen.